Het Heerenveen maakt het hem op voor een groot voetbalfeest. Morgen speelt de club thuis in Feyenoord en dan stellen de Friezen naar alle gedachten Europees voetbal veilig. Feyenoord supporters die het een kaartje hebben, worden Joert en morgen keert. Ze had de burgemeester in een speciale neetverordening bepaald. Wij kregen informatie dat er echt grote groepen Feyenoord supporters zonder kaartje naar Heerenveen kwamen. En dat er onder die groep ook een heleboel mensen waren die eigenlijk hier de boel willen verstieren, rellen willen schoppen, confrontatie willen zoeken met Heerenveen supporters. Nou, dat moeten we hier niet hebben. Nevens de burgemeester gaat het om duizenden Feyenoord-fans met verkeerde bedoelings. De Rotterdamse politie zal de Friese collega's assisteren om de supporters zonder kaartje eruit te pikken. Worden alle auto's gecontroleerd? Dat wordt natuurlijk op een methode gedaan dat er aan de ene kant toch wel wat doorstroom is, maar er zal vertraging zijn. Mensen moeten ook rekening houden met vertraging op de toegangswegen naar Heerenveen. Maar hoe zorg ik of hij een Feyenoord supporter is of niet? Nou, daar heeft de politie genoeg methoden voor. Die zijn bekend, dat ziet de politie. In Ljouwert had de politie het smoordrok. Er werden extra mensen inzet. Het bevrijdingsfestival loopt 10.000 bezoekers. En boven dat speelt het Cambuur jong in de nijcompetitie thuis in MVV. Korpsbeheerder en burgemeester Kronen van Ljouwert vindt dat de KNVB oors plannen moet, want de Friese politie kan het kwalijk meer aan. Nou ja, dat is in onze stad, maar daarnaast hebben we ook nog Heerenveen, morgen met Feyenoord. En we moesten op 3 mei extra politie inzetten bij de huldiging in Amsterdam van Ajax. Dus het gaat vooral om de combinatie. En ik ga een beroep doen op de KNVB om met ons mee te denken hoe dat beter kan. Want dit kan een keer misgaan.